Hij staat aan. Doe maar. Ik ga er echt niet mee op hoor. Dikke tering. Oké. Oh, gek. Zo, die gaat snel. Ja, harder. Er moet iemand flikkeren. Er moet iemand flikkeren. Ja, fuck you. Ja. Ja, mag gewoon video's. Ja, tuurlijk. Nou, Kiki gaat zo wel. Harder, Kies. Harder. Kom, meer rennen dan. Nee, tonen mij weg. Ja, maar jij zit goed op dat ding. Ja, dus tonen mij weg. Harder, veel en veel harder. Hij is goed hè, hij gaat veel harder. Als je mij nog heel even door... Hé, wat hard. Ja, en dan, ja, stap er dadelijk eens af. Ja, nou. Laat mij even stoppen. Ik wil nog. Nee, niks gaat stoppen, dat moet ze zelf maar doen. Nou, Ze moeten zelf maar lekker stoppen. Kiki is ook wat leuk. Kiki. Zo! Kees aan de kant, joh. Je lijkt wel een koe, man. De geluiden allemaal. Kees, ik ga naar de kotsen. Oh, nice! leuk voor op de video. Ja, YouTube. Ik help wel. Oh, die gaat echt kotsen. Stop, ik val. Ja, maakt niet uit. Kiki, stoppen. Kiki. Nee, Kees, ga serieus, stop. Ja, moet je daar maar pakken. Zie de kop. En nou lopen, Zie de ogen, jongen. Nou lopen, Jet. Kom. Als dat ding stopt. Ja, stop maar even. Oké, lopen. Ga maar de glijbaan. Dat is helemaal geweldig. Is helemaal niks.